De Eend, die zaterdag mogelijk als voetbal is gebruikt op het terrein van voetbalclub Always Forward, is opgevangen bij vogel- en dierenopvang De Bonte Piet. Ja, wat je dus eigenlijk ziet, is dat deze veren al heel erg slecht zijn. Zeg maar afgesleten. Ja, en waar duidt dat op? Nou, ik denk dat ze hier dus al mee aan het slepen is geweest. Waarom ik dus zeg van misschien was zij al gewond voordat zij als voetbal werd gebruikt. Hier zie je ook slijtagespoor, alsof het met een schaar is afgeknipt. En los van haar vleugel is ze hier eigenlijk een hele blije eend eigenlijk. We merken niet aan haar dat ze erg getraumatiseerd is of dergelijke. Maar ja, ze heeft wel een lelijke verwonding aan haar vleugel. En daarom gaan we straks voor röntgenologisch onderzoek met haar naar de dierenkliniek. Ondanks dat de eend het redelijk goed maakt, zijn de medewerkers van Bonte Piet wel geschrokken van het voorval. Het gaat ons zeker aan het hart, maar dit is wel wat de Bonte Piet doet. En sommige dagen maakt het heel zwaar. Dit was zo'n weekend wat het voor ons heel zwaar maakte. Ja, dan heb je zo'n baalweekend, zeg ik wel eens. Maar aan de andere kant, als we ze dan weer letterlijk op de poten krijgen, of nog mooier in de lucht, ja, dat is wat wij doen en waar we goed in zijn. Dus wij krijgen deze eend wel weer op de juiste plek.